Komt er één grote middelbare school op Walcheren of blijft het onderwijs verdeeld over meerdere locaties? Hoe dan ook, er gaat veel veranderen de komende jaren. Maar dat is een unieke kans. Dat komt niet zo vaak voor. Vaak heb je natuurlijk in gemeenten heb je allerlei soorten gebouwen staan, nieuwe, oude, alles door elkaar. Maar wij hebben hier echt de kans om iets unieks te doen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Burgemeester Middelburg gaat door het stof in ontslagzaak. En een opfrisbeurt voor eeuwenoude groeven. Goedenavond. Als het aan de onderwijsbestuurders ligt, komt er op Walcheren één grote onderwijscampus voor het middelbaar onderwijs. Op die nieuwe campus zou de nieuwe fusieschool moeten komen en het speciaal onderwijs. Goed voor zo'n 5000 leerlingen. De scholen staan nu nog op verschillende locaties in Vlissingen en Middelburg. Vanwege het lerarentekort, verouderde huisvesting en een dalend aantal leerlingen is een gezamenlijke locatie nodig. Of dat ook echt kan, gaat het bestuur met de 3 gemeenten de komende 6 maanden uitzoeken. Dus je hebt nu een kans om het allemaal anders te organiseren. Je hebt ook als Zeeland ambities richting Zeeland 2050. Dus het is een mooie kans om het nu als totaalplaatje te bekijken. En dat komt niet zo vaak voor. Vaak heb je natuurlijk in gemeenten heb je allerlei soorten gebouwen staan, nieuwe, oude, alles door elkaar. Maar wij hebben hier echt de kans om iets unieks te doen. We gaan onderzoeken of dat haalbaar is. Het kan ook zijn dat er 2 campussen uitkomen, 1 in Vlissingen en 1 in Middelburg. Maar goed, we zijn nu nog in het stadium van de dromen mogen uitgesproken worden. En kijken of dat ook inderdaad haalbaar is op allerlei terreinen. En als die droom echt uit zou komen, is dat uniek. Het zou gaan om een campus waar zo'n 5000 leerlingen gaan rondlopen. En dat is te vergelijken met deze school, de HZ University of Applied Science in Vlissingen. En als er zo'n grote middelbare school komt, is dat de eerste. Die kleine 5000 leerlingen die dan bij elkaar eigenlijk op 1 vestiging zouden komen. Dat is in Nederland voor een school voor voortgezet onderwijs echt bijzonder. 3/4 van de, en dan hebben we het echt over de vestigingen. Ja. 3/4 van de vestigingen van middelbare scholen die tellen minder dan 1000 leerlingen. En de allergrootste heeft er 2700. Dus dat betekent dat een vestiging van, nou als je die schooltjes nou vlak bij elkaar zet, maar zeg maar dat bij elkaar, dat is voor in het middelbaar onderwijs is dat wel een unicum. Uit onderzoek blijkt dat zo'n grote school verschillende voordelen heeft. Zo is er maar 1 kantine nodig, waardoor er ook weer minder conciërges nodig zijn. Technisch gezien zijn er ook voordelen, want zo kan de ICT beter geregeld worden en het onderhoud aan het schoolgebouw kan beter worden opgepakt. Uit onderzoek komt niet echt naar voren dat er nadelen zijn voor de scholieren, al zijn de bestuurders zich er wel bewust van om op de leerlingen goed te letten. Het wordt geen grote massafabriek, ik denk dat niemand dat wil. En de wethouders hebben dat zelf ook wel gezegd, het moet wel een beetje parkachtig blijven. Het moet passen in waar het komt, moet het passen in de omgeving. Voor de middelbare scholen in Middelburg is de nood het hoogst. Want daar moeten scholen echt aangepast worden of verhuizen vanwege de plannen die de gemeente heeft met de wijk Griffioen. Nou ja, we zijn aan het zoeken met elkaar, hoe zorgen we nou goed voor de leerlingen bij ons op Walcheren? Hoe doen we met elkaar het goede? En als je rondloopt en bij Van der Perre, maar ook bij Toorop, dan is gewoon duidelijk dat er wat gedaan moet worden. Dus die druk is er zeker, maar we moeten wel in 1 keer het goede doen. Dus dat is alleen maar mooi met het onderzoek. Maar zou het dan ook kunnen zijn dat er een school komt voor alle gemeenten op 1 plek? Alles kan. Maar het kan ook zo zijn dat het alleen in Middelburg komt. Nou ja, dat zullen we moeten onderzoeken en dat zal het dan uitwijzen, ja. Het onderzoek duurt 6 maanden. Een ongemakkelijke avond voor de burgemeester van Middelburg. Ze moest tekst en uitleg komen geven aan de raad over het onrechtmatige ontslag van gemeentesecretaris Aart van den Brink, wat de gemeente waarschijnlijk ruim 6 ton gaat kosten. Een opvallend moment na de raadscommissie. Burgemeester van Maastricht stapt met uitgestoken hand op Van den Brink af, die op de tribune zat. Nou, wel dubbel natuurlijk. Hè. Als je zo in de wedstrijd zit en met elkaar tegenover elkaar staat. Precies in de heg ligt, of hoe je het maar wilt noemen, dan is dat een merkwaardige gewaarwording. Veel kritische vragen voor burgemeester en wethouders na het keiharde oordeel van de kantonrechter.
Oppositiepartij Hart voor Middelburg heeft al een motie van afkeuring aangekondigd, waar andere partijen zich misschien bij gaan aansluiten. Ik heb Hart voor Middelburg aangegeven, stuur dat zo snel mogelijk naar ons. Ik ken de tekst niet. We gaan het even laten bezinken en dan gaan we besluit nemen. Duidelijk is dat coalitiepartijen als de LPM de motie van afkeuring niet gaan steunen en dat het college dus geen gevaar loopt. We hebben wel uitgelegd gekregen waarom het niet goed gelopen is. En ik hoop ontzettend dat dit nooit meer gebeurt, want dit is wel heel vervelend. De Zeeuwse gemeenten willen nog geen geld vrijmaken voor het ombouwen van 3 milieustraten naar zogenoemde circulaire ambachtscentra. Waar behalve een milieustraat ook een reparatiewerkplaats, een demontagehal en een kringloopwinkel komt. Dit moet ervoor zorgen dat er meer materiaal wordt gerecycled dan weggegooid. De ombouw zou zo'n 60 miljoen euro gaan kosten, waarvoor huishoudens zouden opdraaien. Maar omdat er nog veel onduidelijk is over de plannen, willen de gemeenten er nog niet mee instemmen. Het tijdelijk sluiten van de Westerschelde-tunnel heeft grote gevolgen voor veel mensen. Het zorgt niet alleen voor problemen op het werk, maar heeft bijvoorbeeld ook impact op relaties. Ja, mijn vriendin woont zelf aan de overkant, dus in Borselen, dus dat is net over de grens van de tunnel. En ja, dat wordt dus eigenlijk ook een probleem. Ja. Hoe ben je van plan dat op te gaan lossen? Deels met openbaar vervoer, denk ik, en anders 's avonds. Dan zou het als goed is rustiger moeten zijn. Het bezoek aan onze dochter in Delft. Maar goed, ja, dat moet dan over Antwerpen of inderdaad reserveren. En dat is meestal in het weekend, dus ja. Zelf werk ik op Scalda, maar mijn man werkt bijvoorbeeld op Pontus in Goes. We wonen natuurlijk in Terneuzen. Ja, dan is het wel interessant hoe ga je om 8:30 voor de klas staan. En dat geldt ook wel voor collega's die aan de overkant wonen in Vlissingen en die hier bij mij, ja, bij ons om 8:30 moeten starten. Dus wel, ja, ik ben heel benieuwd hoe ze dat denken te gaan doen. En de provincie en de gemeentes werken de plannen rondom het blokrijden de komende maanden nog verder uit. De historische zandgroeven in Nieuw-Namen heeft een opfrisbeurt gekregen. En volgens de gemeente Hulst en tevens ook de toekomstige eigenaar is dat ontzettend belangrijk. Vorige zomer heeft er een grootschalige opschoondag plaatsgevonden onder begeleiding van specialisten. En nu proberen we dat op dit niveau te houden, zodat het monument overeind blijft. De groeve, 3 miljoen jaar oud, zag er voorheen heel anders uit. Het is namelijk een restant van het oudste strand van Nederland. De vrijwilligers vinden daar tijdens de opschoondag nog steeds de sporen van. Natuurlijk zie je dan door het rosten van daarboven, zie je bijvoorbeeld dat dit meer verkleurd is dan bijvoorbeeld deze. En dat ligt dan echt aan de plek waar het ligt. Vanmiddag was de opschoonactie klaar, maar bezoekers moeten nog even geduld hebben, want volgend jaar is de groeve pas weer open voor publiek. Natuur- en vogelwacht Schouwen-Duiveland en de gemeente liggen met elkaar in de clinch over de bouw van een landgoed bij Zonnemerre. De gemeente heeft de bouwplannen voor het landgoed goedgekeurd, maar het wordt gebouwd in een nog onaangetast stukje natuur. Natuur- en vogelwacht begrijpt daar niks van en dreigt naar de rechter te stappen. Een landgoed op dit natuurgebied onder de Veerdijk bij Zonnemerre. Als die bouwplannen doorgaan, stapt hij naar de rechter. En als het aan hem ligt, gaat dat door tot aan de Raad van State. Als u nu achter u kijkt, wat denkt u dan? Ja, een prachtig, mooi, stil gebied. Laat dat zo. En ga daar niet een grote kermis van maken door een heel groot huis hier te bouwen. Afblijven is dus de boodschap. Maar tot zijn grote schrik verleent de gemeente wel een vergunning voor de bouwplannen. Ik zie niet in dat het gebied er slechter van wordt, laat ik het zo zeggen. En dat is omdat er een deal bij de verleende vergunning zit. Om het landgoed moet 5 hectare natuur zitten, waarvan 4 toegankelijk voor bezoekers. En dat klinkt goed, maar volgens Gert-Jan werkt zo'n stadsparkje, zoals hij het noemt, juist verstorend. In het gebied wonen ganzen, hazen, tientallen vogelsoorten, muizen en zelfs hagedissen. Als er te veel mensen komen wandelen, worden die weggejaagd. Nou, dan is het in ieder geval met die stilte en die uitstraling is afgelopen. Een huis of een landhuis, prima, daar hebben we ook helemaal geen probleem mee, maar niet op deze locatie. En dan is er nog iets. Naast Gert-Jan zijn er ook raadsleden die kritiek hebben. Niet eens zozeer op de bouwplannen, maar eerder op de vergunning die de wethouder heeft verleend. Daar worden grote vraagtekens bij gezet. Ik zou zeggen, trek die vergunning in, want dit is echt een misser.
is een blooper, zeg maar eventjes in planologische termen gesproken. Dat zit namelijk zo. Volgens de wethouder mag de vergunning gewoon verleend worden op basis van een bepaald document. Alles staat opgeschreven in de beleidsnota. Maar wat blijkt? Die beleidsnota was nergens te vinden. Dat is een heel raar iets. Dus ze hebben dat... Hoe bedoel je, die was niet te vinden? Die is gewoon kwijt. Dus verwijst de wethouder naar een andere nota. Eentje uit 2009. En dan komt er weer kritiek. Raadsleden vragen zich af waarom de omwonenden hun mening niet hebben mogen geven over de bouwplannen. In bijvoorbeeld een participatietraject. En volgens de wethouder is dat in 2009 al gebeurd. 17 jaar geleden dus. En dat valt bij de partijen verkeerd. Dus qua natuuroogpunt kan het eigenlijk al niet. Qua belevingswaarde zou het een enorme streep door de rekening zijn. En procedureel rammelt het aan alle kanten. Maar ondanks de kritiek houdt de wethouder voet bij stuk. Vooralsnog denken wij dat het past. Donderdagavond krijgt de discussie een vervolg in de gemeenteraad. En wat betreft die eerste verdwenen beleidsnota uit 2005... die is inmiddels gevonden in het papieren archief van de gemeente. En dat is weer net op tijd voor de raadsvergadering van vanavond. Met strak blauwe lucht, zon en 15 graden was het opnieuw een mooie lentedag vandaag. Komende dagen is er vrij weinig verandering te verwachten, want de zon die blijft, net als die blauwe luchten. En het wordt zelfs een tikkie warmer in het weekend. En dan tot slot nog even dit, want de Vlinderstichting heeft de administratie bijgewerkt. Normaal gezien is dat geen nieuws, maar vandaag een uitzondering, want de namen van een aantal vlinders zijn veranderd. Want deze vlinder gaat niet langer meer door het leven als de Zeeuwse grasworteluil, maar als kustgrasuil, omdat die ook in andere provincies voorkomt. En schrijf je even mee, want in totaal zijn zo'n 90 soorten hernoemd. Andere vlinders met bijvoorbeeld kust in de naam blijken vooral in het binnenland voor te komen. Ja, alsof een vlinder die als uil door het leven gaat wel verhelderend is. Maar goed, over verheldering gesproken, tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond.